oordeelhouders van Omrin. Dat binnen haast alle Friese gemeenten hebben ermee die praat over de afvaloven in Haas. Er was een extra vergadering over de onrust om de reststoffen-energiecentrale de REC. De oordeelhouders vergaderen op Ecopark De Wierde in Oudehoske. En daarbij is ik uw verslagjouwer Hajo Bootsma. Hajo, wat is er bepraat? Nou ja, wat we praten is dat binnen het probleem zelfs van de oriëntiert bij Omrin, bij de afvaloven. En zelfs wat er na ik bad is in de verschillende gemeenten. Daar is hoe praat. Er binnen een aantal zaken op tafel lijn. Nou ja, en dan moeten oordeelhouders de gemeenten, dus die moeten daar hoe te zetten. Nou, namens de oordeelhouders is Sjoerd Feitsma, wethouder van Leeuwarden, de wethouder. Feitsma, wat ga je hem besletten? Nou, we hebben concreet nog net echt wat besletten. We hebben bepraat de zorgen die leven in de provincie en met name in Haas. Dus daar hebben we een soort aandacht voor. Waar ik zie dat de communicatie nog wel beter kan. Dus daar hebben we gepraat. Vanuit het bedrijf en misschien ook wel wat vanuit de oerheden. Dus er zullen geerkomsten belangrijk worden. Tweede week van maart voor de gemeenten. Dus de aandeelhouders van Omrin. Om ze bij te praten en mee te nemen. Dus zullen ik deskundigen bijwezen. En we hopen dat het dan een heel soort duidelijk wordt over wat Bart is in oktober. En welke vervolgmaatregelen namen we het bedrijf om het te voorkomen in de toekomst. Omrin het zijn, wij gaan aan de slag met de oven. Wij willen een tweetal aanpassingen doen. Onder andere dat zo'n storing in oktober niet meer voorkomen kan. Is dat genoeg? Ja, ik denk dat dat vooralsnog genoeg is. Maar we zullen zien wat die uitwerking precies is. Hè. Dus wij jaren dat ik concreter in maart bij die vervolgbijeenkomsten. Maar ze hebben een soort vertrouwen in dat ze er bovenop zitten. En dat ze dit zelf gewoon net willen. Maar is dat vertrouwen genoeg? Ik bedoel, je hebt wel hard vertrouwen erin dat ze er bovenop zitten. Maar goed, er zijn zelfs een aantal zaken fout gaan. Er is een heel soort onrust in de omkring van Haas bij de mensen. Ga je hem het vertrouwen voor? Ja, wij hebben het vertrouwen zeker. Zij hebben sowieso binnen de vergunning werk, dus daar is ik in discussie over. Maar je hebt het gevoel, het gevoel wat in Jonker zit, het gevoel wat er bij de mensen zit. Ja, het gaat een gevoel, maar het gaat ook altijd om feiten. En we toetsen altijd ik de feiten. Wij hebben een soort de jaren kregen, ik technische aspecten waar ik de jaren kregen wat er minder ging en wat fout ging. En we hadden betrouwen in dat de maatregelen die het zijn nou vast en dat die ik goed naam worden. Harry Boon, de wethouder van Haas is Rick, die komt nu even bij de camera. Boon, ben jij tevreden over de uitkomsten nou? Waar ik heel erg tevreden over ben is dat we vanmiddag een hele goede vergadering hebben gehad. Waarbij alle aandeelhouders de grote zorgen hebben uitgesproken voor wat er gebeurd is in Harlingen. Maar concrete oplossingen binnen nog net. U zei dan vanzelfs om het zijn, ja, we repareren de boel. Enerzijds gaat het om technische maatregelen die genomen moeten worden. En anderzijds gaat het om het terugwinnen van vertrouwen. Nou, hoe doe je dat? Omrin heeft een aanzet gegeven van welke maatregelen je zou kunnen nemen. Dat ziet er niet echt slecht uit. Maar als je dan daarbij ook betrekt van hoe ga je het vertrouwen terugwinnen in Harlingen. Dan is, en dat is ook mijn inbreng geweest vanmiddag, dan moet gesproken worden over die oplossingen met de begeleidingsgroep. Nou, daar moeten nog afspraken over gemaakt worden van hoe je dat vorm gaat geven. En daar moeten die oplossingen besproken worden. En dat zou ook kunnen leiden tot nog een verdere uitbreiding van het pakket maatregelen, het pakket technische aanpassingen die je moet doen aan de installatie. Dus dat moet met elkaar gebeuren. Boon, dank u wel. Het is helder dus. Mits maart, dan is er dus een inkomst van de gemeente van de aandeelhouders. En dan wordt er op een dus praat over de afloven van Omrin in Haas.